De 14 arken waren om 2 jaar nog verhierd door toeristen. Terug de locatie, voor toen die zomer, wienen ze de laatste jaren vooral populair onder surfers. Nu liggen de arken er verlitten en vertut deze bij. Het is de gemeente en ik hielp hem al jaren een stiekel in de voet. Nou ja, je kent het zelf, het ziet er zo zuterig uit. Dus voor de toeristen hier in Zuidwest-Friesland, in Hielpen omgeving, is het ook zo wichtig dat dit er knap en creërs uitziet. Dus wij binnen ook zo grutsk dat Van der Meulen deze beslissing nam had. Wij zorgen dat bij hem bijvoorbeeld de botsing in en dat de ramen of glazen stikken in, ja, dan is dat natuurlijk net goed. En als je dan zorgt dat, dat laatste jaren vooral, dan ben ik eigenlijk die gaan helemaal in het wetter. Nou, dat is net mooi natuurlijk. Dus we zijn blij dat er wat om gebeurt. Jerdere onderhandelings met eigenaar Douwe van der Meulen draaide op neer uit. Van der Meulen is ook eigenaar van het badpaviljoen Tjenoer de Arken, dat opknapt worden mat, en camping Schuilenburg krijgt verderop. Dat had alle jaar met elkaar te krijgen. Hij wil graag 190 bungalows bouwen op zijn camping, maar daarvan moet wel het bestemmingsplan aanpast worden. Nu de gemeente daarmee aan de slag is, had de recreatieondernemer instemd met het voorthalen van de Arken. Omdat we verwachten dat daarmee het plan in zijn geheel gerealiseerd wordt. En daar zijn de wenarken dan net meer voor nodig. Mocht het zo zijn dat het bestemmingsplan net komt, dan hier die wenarken nog weer een bestemming krijgen moeten als zijn logies om inkomsten te genereren voor het badpaviljoen. Het haast 100 jaar oude badpaviljoen is een rijksmonument. Kosten van de opknapbeurt werden roest op €1 miljoen. Het badpaviljoen vraagt zeker aandacht. Maar misschien is het nu, omdat we deze positieve stap gemaakt hebben, ook een goed moment dat ik eens een bakje koffie met Van der Meulen ga drinken. En eens in gesprek gaan wat we daarmee gaan doen. Ja, die Sylvester zei van ja, daar heb ik een protestant voor nodig. Wat zei ze nou aan de gemeente? Nou, dat klopt. Ja.